Welcome, Tweeling. Wow, Tweeling, it is a positive month for you. For jullie, help komt in deze maand. Maar het is ook, als er was some ondeceptive dingen dat is gespeeld. Ik zie positive alignment van energies komt best wel op. En vergoeding komt voor jullie. Tweeling, oké, dus dit is goed. Nou, ik zie genezen met een nieuwe liefde. Sommige van jullie wordt bevallen. Als je bent zwanger, je wordt bevallen in deze maand. Dan zie ik dat je gaat je neemt innerlijke rust om een situatie over een kind of een nieuwe liefde na te gaan denken. En je hebt de tijd nodig. Sommige van jullie gaat even realiseren dat de steenbok, een steenbok is een soul family. Oké? Je gaat even realiseren dat er is zoveel liefde dat je hebt voor deze steenbok. En deze persoon komt op als een soul family. Oké? Een nieuwe liefde is in je leven. Deze nieuwe liefde kan best wel een waterman of een raam. En je gaat deze persoon achterlaten. Dus sommige van jullie gaat een waterman mensen achterlaten voor een steenbok. Dus dat situatie is daar. Maar nieuw liefde komt best wel binnen. Dan ik zie dat je wensen en je droom is in vervullen. En ik zie dat sommige van jullie als stier heb je geholpen. Een resolutie is gemaakt. Mensen hebben achtergekomen wat is gespeeld bij jou. Je zit jezelf te beschermen van een crave person. Een crave person heb je iets gevraagd om samen te werken met ze. Maar it's zoiets als je zit jezelf te beschermen van deze persoon en situatie. 9 van Pentacles is echt hier. En hoe speelt this is that there is a legal issue tegen Leo. En die hebben gevonden dat de Leo heeft gelogen en heel veel geld gestolen. Oké. En je hebt conflict, sommige van jullie krijgen conflict met een Leo en de tweeling. Een Leo en een tweeling, dus conflicts. Maar ik zie dat justice komt op aan de Leo en de tweeling. Je zit jezelf te beschermen van een issue en een situatie. En je staat stevig in je schoenen. Dan, ja. Ik zie conflicts tussen een samenwerking conflicts tussen een samenwerking contract. Oké. Ik zie dat jullie vrouw zijn stevig in je schoenen op de workfloor. En ik zie dat je brengt een eind to the contract voor Leo. Eind voor een contract voor Taurus, Virgo, Steenbok of een Virgo. Maar je brengt een eind to a contract van deze twee mensen. Dit is een vismensen. Dus heel veel jullie dames staan steviger in de schoenen. En in your corporation, you bring an end to the contract van een stiermark of steenbok. En een viskreef of scorpionnetje. Ik zie in een organisatie je krijgt een nieuwe baan. Sommige van jullie hebben conflicts met de salaris. Dus je zit te verwerkt dus op eind van maart. Want je gaat april beginnen. En in april ga je beginnen een nieuwe baan. En dat is best wel goed. Dus positive alignment of energy. Then as we see here is that justice, is justice of a legal issue. En jullie dames gaat even, en je zag een conflict tussen deze mensen op de workfloor. En je gaat ze je gaat ze loslaten weghalen. Dus ik zie dat sommige van jullie gaat innerlijk op zoek naar innerlijke rust. Je wenst en droom komen vervullen. Ik zie hier dat hulp komt en je gaat even balancen en samen kan werken met de issue, met de visgrave of scorpion, dat je 50 jaar ouder en een vrouw, dat is een stiermaak of steenbok.
En je gaat even balance hier even kan creëren. Um, En je kijkt daaruit naar de positieve richting. Geld komt binnen en je gaat balancen je family en situatie in de family. En dit is best wel goed. Nou, echt, sommige van jullie, stier gaat jullie helpen om een issue te zien met de maag op de workfloor. En je ziet jezelf te beschermen op de workfloor, maar ook een offer komt binnen voor een nieuwe werk, maar je zit je contract even te verwerken. Je beschermt je family, je hebt financial stability. Financial stability komt voor jou. New start in een corporation institutie. En ik zie samenwerking gaat goed komen. De conflict dat je heeft wordt weg. Dan zien wij conflict met een nieuwe liefde. Oké. Of als je hebt een nieuwe baby, het is een beetje moeilijk voor jou. Maar je krijgt best wel hulp. Maar nieuwe liefde komt op. Nou, de double energy is dat de as van bokkel. De 9 van pentacles. Je hebt de 3, 9. Dus dat is gewoon financial succes. De 3, 9 financial succes. Dus het is positief. Dus sommige van jullie draaien je rug en je bent vooruit kan kijken. Je wenst en je droom kan in vervullen. Omdat geld gaat binnenkomen. Oké. En dit is in de eerste week gaat in de tweede week. Dus in de eerste week ga je besluiten om een situatie achter jou te laten. In het begin van de tweede week krijg je winsten en je droom. In de derde week ga naar de vierde week. Krijg je financial stability. En dat is best wel goed. Dan jullie dame, die zijn manager, supervisor, komt achter deceptiveness with a Leo. Je gaat deze Leo uit de organisatie instituut weggehaald. Je staat stevig tegen een Leo. En een jong stiermaker Stenbok, omdat je hebt gezien dat ze heeft some deceptiveness gedaan. En money komt in en sommige van jullie krijgen een nieuwe start in een corporation institutie of sommige van jullie iemand dat is een stiermaak of Stenbok in een corporation institutie ga je best wel een nieuwe start. Oké, en dat is best wel goed. Positive alignment van energy. Nou, er was some zorgen. Sommige van jullie gaat bevallen in de ziekenhuis. En er was some zorgen, maar ik zie je krijgt help. Heel veel zorgen over deceptiveness staan stevig in je schoenen. Omdat je wint deze issue of deze situatie. Oké. Dus ik zie heel veel van jullie is in je hoofd over nieuwe liefde. Maar het is oké als deze persoon is een stiermaker of Stenbok. Geen zorgen. Het is best wel een goede persoon. However, this come op. Ik zie nieuwe liefde komen in. En sommige van jullie gaat echt. Je moet bevallen in de ziekenhuis. Dat krijg ik. Whatever the issue is en de situatie is. Je moet in de ziekenhuis gaan bevallen. Oké, niet thuis. Complicatie komt daarop. Ik zie complicatie op de workfloor. En de complicatie op de workfloor heeft te maken met de Leo. Een Leo en een stier en een Stenbok. Oké. So complicatie op de workfloor. Dus de complicatie op de workfloor. Sommige van jullie is van een Leo. Sommige van jullie is van een jong stiermaak of Stenbok. Sommige van jullie krijgen een nieuwe offer. En je zit je contract even te bespreken. 5 van Wals is een 5 van kop. Je hebt geen verdriet. Je hebt geen verdriet over een issue met een scorpion of een crave. Oké, je hebt echt geen verdriet. Oké, dus dat is best wel possible. Je numbers zijn de as van bochel. Dat is 1, 5 en 9. 1, 5 en 9. Je krijgt, ja. Dus ik zie genezing komt als je vader is een visgrave of scorpionetje. Genezing komt tussen u en je vader. Ik zie je wil een situatie balanceren tussen u en een stiermaker of Stenbok. Omdat je ziet this person as a family lid. Ik zie dat je balance jezelf uit en je balance
op such a positive manier. Op de workvloer balance jezelf uit. Op de workvloer beschermt jezelf from a scorpion. Whoever the scorpion is, je beschermt jezelf from the scorpion. Dus dat is best wel goed. Dus ik zie balance come in. Je moet kiezen wat je wil. Balance come in met een family issue. En je moet kiezen als je wil dat person terug in je leven. Ik zie je beschermt je family. Dus is best wel goed. Omdat whatever the issue is. There was some situatie waar je krijgt een offer, maar je beschermt je family. In orde deze offer te accepteren. Nou, sommige van jullie had een issue with a scorpion op de workfloor. Maar dit wordt echt balanceer. En dit wordt echt goed omdat je wordt gebalanceerd. Van deze situatie. Dat is positive alignment van energy. Sommige van jullie gaan met de Corporation Institute gaan samenwerken. En dat is best wel goed. Dus het is krachtig. Het is een krachtige tijd. Oké. Eerste week krijg je de magician with de keizerin. En dat betekent dat ja, er was iets dat je open en gewinst voor. En ik zei ja. Dus ik ga je best wel goed. Dus je hebt geholpen en gewinst voor iets. Ik zei ja. En dat gaat goed voor jou komen. 5 of bells. De conflict is nou over met de nieuwe liefde. Sommige van jullie wordt moe. Je bent bevallen. Je wordt moe. En het gaat goed komen. Oké. De tweede week. Week van justice. Er was some zorgen. Maar het gaat goed komen. Dus de tweede week. De week van justice. Daar was some zorgen. Maar het gaat toch goed komen. Dus maak hier geen zorgen over. Het gaat even vanzelf uitgebalanceren. Oké. Dus het is best wel goed. Wordt best vanzelf uitgebalanceerd. Sommige van jullie in de derde week hebben een issue met een Leo. Je moet stevig in je schoenen staan. Staan stevig in je schoenen tegen deze persoon. Deze persoon is zeer deceptive. Oké. En staan stevig in je schoenen. Ik zie dat je krijgt een offer. En dit offer is best wel goed. Omdat dit offer gaat deuren open voor jou. Ik zie dat jullie hebben je bent zoiets als ja, ik heb geen medelijden met ik zie dat je hebt geen medelijden met een kreefmensen. Je hebt absoluut geen medelijden met een kreefpersoon. En dat is best wel goed. Maar je krijgt een nieuw offer. Laatste week, the week of justice in a corporation institution. Over the dreamer of the tones, over a break of a young stiermaker of stenbok that have some deceptiveness gedaan. En die hebben deze persoon gepakt. En je hebt geen verdriet hierover vanwege wat deze persoon heeft gedaan. Deze persoon heeft some deceptiveness. En het kan mee te maken met conflicts over geld of geld genomen. Dat was niet van ze. En ik zie dat deze issue en situatie is opgekomen. Oké, dus dit is best wel goed. Ja. Dus. Wacht even voor result. Dus jullie krijgen de rode energy. En wacht even voor de result. Geef niet op aan je zaak. Je zaak gaat goed komen. Het duurt gewoon tijd. Geef niet op vanwege dat je zaak gaat goed komen. Maar je moet een beslissing gaan maken. Whatever the issue, de situatie is, maak een beslissing. Omdat je moet een beslissing over een issue of een situatie gaan maken. En dan komt je op de juiste ding in je leven. Dus maak een beslissing voor jezelf. Maak voor jezelf te gaan werken. Hoever dat opkomen voor jou. En dan krijg je goed alignment van balance in je leven. Dus dat is best wel goed. Oké, tweeling.
Nou, ik wens jullie een zeer fijne maand. Namaste, tot volgende keer.